Vroeger hadden we 2 festivals, Klompop op Hemelvaart en op zondag daarop het Straatfestival. En dat is nu voor het eerst gecombineerd. Vrijdagavond de Spectra finale met veel jonge bandjes. Zaterdag het originele Klompop Festival, het popfestival. Zondag dus het straattheater gebeuren met de braderie, de markt eromheen en ook het familiemuziekprogramma. En dat is in totaal dus het Klompop Festival weekend geworden. Oké. Goed, dames en heren. Wat hij gaat doen, hij gooit die Diabolo in de lucht. Op het moment dat hij omhoog gaat, dan zegt iedereen oeh. En als hij dan weer terugkomt, zegt iedereen ah. Oké? Oké. En dan denken de mensen weer van wow, er is iets mysterieus aan de hand. Oké, gaat hij. On 3. 1, 2, 3. Nice. Ja, Very good. Jij bent echt goed, man. Jij mag blijven. Ja, hartstikke leuk. Dit was de eerste show hier in Overzand. We hebben er straks nog eentje. Het is heel warm, dus je voelt een beetje dat drukken zo. Maar het publiek is toch steeds enthousiast en ja, heerlijk. Leuk festival. Het bestaat al 30 jaar, begrepen. Het is nog ouder dan wij. Nou, dat is bijna niet voor te stellen. 1, 2. Wait. Balance. I got it. Whoa! And stellar. Come on, everybody, give it up, yeah! 7, 8, 9, 10. Hey, and thank you! Ja, ik heb net uit. Volgens mij zeggen de meeste mensen op het strand nou. Die mensen zijn veel slimmer wat dat betreft. Hoe bevalt het op het straatfestival? Ja, hartstikke leuk. Ja? Is het niet te warm? Nee, heerlijk. We zitten heerlijk onder de bomen, dus kan niet beter. En met een pilsje erbij? Pilsje erbij, dat hoort erbij, hè. Straatfestival, lucht een jurkje. Hartstikke leuk hier in Overzanden. We zijn volop aan het genieten en we zien allerlei acts hier voorbij komen. Hartstikke leuk allemaal. Voor het eerst dat u hier komt? Nee, ik ben al meerdere malen hier geweest. Ik heb zelf ook nog in Overzanden gewoond. Dus, u weet de weg? Ik weet de weg hier, ja. First raw burn, but the second will go down smooth. And then that black label gets a hold on you. And a loosening tongue when they don't ever tell the truth. When the bottles start talking, be careful what they might say. You never long, like you never would end the day. And he gets into trouble as soon as he gets his way. Ik zou zeggen, ieder jaar gewoon weer een hartstikke leuk feest. Dus ik zou zeggen, volhouden zo. One leads to another on Saturday night. We zijn eigenlijk alleen maar hier gezellig waar met z'n allen wat gaan drinken en over de markt gelopen ook. Ja, dat is eigenlijk wel hartstikke leuk.